Silke, toen ik je zag opkomen, zei ik meteen, ja, ze heeft de juiste uitstraling. En als ze ook nog mooi zingt, dan gaat ze heel snel voor ons staan. Je stond heel snel voor ons, maar ik vond niet dat je zo mooi gezongen had. Nee, je stem die sloeg zo af en toe echt zo helemaal over. Was een beetje weg zo. Vooral op het einde werd het nog veel erger, maar dat kwam misschien omdat je ons zag zitten. Ik weet het niet. Maar... Nee, zie jullie zijn goed. Ja, schrikken, hè. In het echt. Ja. Scheelt hem toch 10 jaar met de meeste foto's die dan heel erg bewerkt worden en zo. Oh. Maar nee, toch niet. Dus ik hoop dat het te maken had met de zenuwen die letterlijk door je keel gierden. Dat hoop ik maar. Maar ik ga eens even luisteren wat de anderen te vertellen hebben. Ik denk inderdaad dat die hoge noten misschien een kwestie van training is. Want daarin heb ik het gevoel dat je stem nog niet sterk genoeg is, maar stembanden zijn ook spieren en die kun je ook trainen, denk ik. Want inderdaad, het plaatje klopt voor mij wel. Als ik jou zie, dan word ik best wel vrolijk. Je hebt een leuke krullenbol en ja, ook een hele leuke uitstraling gewoon in het algemeen. Oké, dankjewel. Goed, dan gaan we stemmen. Ja, en ik denk dat het spannend zal worden. We beginnen bij Josje. Ik wil je nog wel een keer zien. Ja. Dankjewel. Hey, we hebben het in 3 nog. Kom aan. Christel. Alles begint met een goed liedje en het zingen is, zelfs met zenuwen, te belangrijk. Nee. Karen. Ik zeg ja. Dit haat ik altijd zo. Kom aan, Gert, geef ze een kans. Kom nog maar eens terug.